Nou, kom maar even bij. Zullen we eens even zien dat er wat is? Hier is. Ja? Het warm wordt. En dat hem? Ja, dat is hem. Ach, wat mooi kusje. Hey! Hij zit een heel mooi vlakje bij mij. Mooi. Kom maar in. Nou, ja, mij maar. Cheers. Hey. Hey, dropke. Ja, nou, wat wie er dan? Hè? Wat wie er dan? Nou, het is krijgt ze mij naar Borisdik hier. Mooi poes. Ja, ja. En we met me even zien hoe het thuis gaat. Ja, hij is nou zo'n heel ongeveer. Hij is hier gekomen omdat er net meer een huis bleef bij mensen. Dat hoeft voor de rest net zo'n probleem te wezen, want ik denk dat er op een plekje wel weer zijn best doet. Ik die in de huis aangegaan en ik haalde de radio aan en toen had ik iets van een poes van Samman en heel hier. Nou, ik denk met Friesland, maar eens bellen de medisch, dacht ik. Ja, maar toen zie ik in het skuitje, nou. Ja, en ik dacht, dit is nou krek een poesje van mij, zo'n heel hier en hij is nog zo'n. Nou, dat is toch prachtig, nou. Bedankt, hè? Beste. Hoi! Op naar Haske dikken. Ja. Zo. En dan zit hij zo.